knip ik er wel uit. Oh ja. Ja, we hebben die timer al gezet. Dat is ongeveer hetzelfde, zeg maar, als ik jou terug met 2, 4 minuten omhoog ga. Dan waarschuwt hij met 345. Dan weet je dat je hem overneemt. Als jij dan denkt van, goh, laten we zeggen niet luisteren, dan gaat hij hier toch op te bouwen. En dan gaat er dus voor net zoveel geld als jou terug in geven. Komt er dan uit de lucht zijn wat dan. Dus dat is belangrijk. Mij belangrijk dat je bij mensen
Goed.